Waar ben ik? Wat is dit? Waar ben je hem? Vreeg Jesse bang. Hij ziet op een houten stoel. Zijn hand wie een versboen achter zijn rug. Zijn ankels vers maken onder spion. Hij koe een kant op. Voor hem staan 2 figuren in zwarte overals, de gezichten onherkenbaar, omdat ze een zwarte muts ophielden dat haar een hele holle beduts op de eigen naai. In paniek zegt Jesse om hem heen. Het wie tjuster. Wat het dreig maken om wat van zijn omjouwing onderscheiden te kennen. Het lieke op een grut oud fabriek. Een betonnen vlier vol skworn, oeral verfrommelde blikjes, karton en stikken glas. Stien mjorren waarvan hier en daar het cement afbrokkelen weer. Op oren plakken ziet graffiti. Lietse smarge rutten die het heeg in de morgen ombracht wien en dat zuiver geen dialoog terug heen kwam. Hij draaide zijn holle. Achter hem hong een donker gordijn. Hij zeeg nergens een door. Waar wie de derde persoon? Jesse wie er wist van dat er nog geen wist wie, doet ze hem oermasteren. Het ene moment fietste er terug het borst naar huis, het andere moment roende zijn banden leeg. Hij wie afstapt om te zien wat er onderaan wie. Het die blikken dat zijn var- en achterbaan vol punaises zitten. Uit het neertwij hier in een sekko zien holle lutsen. Tegelijk hier er een trouw in een reg kregen en wie de var van. Hij hier een verzet, skopt, slijn, bieten en raast, maar overal wie een sterke handen en knibbels die hem tjinne groen holden hien. Het wie allereerst saf vlug gong, de sek wie heel even omhoog schoot en doe meende er dat er 3 mensen zeg. Maar doe wie de sek weer oer zijn holle lutsen en hien ze zijn handen en voeten vastboen. Daarna wie er in een soort van bolde of zij hier hinnebracht. Wat doe ik hier? Meidje me los, smeekte er. Zijn loert galmde terug de hege romte. Jesse probeerde hem los te squorren, maar als enige resultaat dat het roege touw pijnlijk in zijn polsen snijde. Zijn het begon heel tijd hurre te slaan en hij kreeg haast geen lucht, als wie een zijn long krompend had vermaat van pinda. De figuren zwijden. Zegen naar hem. Wat wonen ze? Water giezelen? Woenen ze loshield? Dat wie bespottelijk. Zijn ouders wie een heel deel net riek. In wie er een fel lacht. Het kwam van een steende lampe die het op zijn gezicht rochte weer. Hij knipperde vol met de egen. Mij die lampen uit? Dat dienen ze vanzelfs net. Na een skofje rekken zijn eigen wend om het felle licht. Hij zeeg een treienpoort met een camera erop. Een van de figuren kwam een paar stappen dichterbij. Welkom bij de challenge. Marije skrok, doet Femke begon te praten. Ze spruts via een stemverwarmer en haar lood klonk mechanisch. Koud, hut, zonder melodie of gevoel. De verwarmers weer nodig, om Jesse haar net weer kennen mocht. Daarom ook droegen ze overals en moetsen, en zwarte moffen, zwarte skwon. Marije is zonder erg haar skwon, knalroze adidasjes, onhouden. En Femke hier maar haar eigen rollen. Het is net dat Jesse voortjens dat die skwon van die binnen, hier ze zijn. Vandaar dat ze zelfs geen make-up op eigen hien. De challenge wie het idee van Femke. Ze een draaiboek maken en zelfs voor een generale repetitie zwagen. Geen oestallige luxe, want er wien bij de generale al aardig wat dingen misgongen. Marije hier klamme hand, die moet ze joeken verschrikkelijk. Dat mocht nou niet verkeerd gaan. Dit wie hartstikke echt. Ze wegen het naar Jesse te sjen. Ze doorde haast net, bang dat haar weer kennen zou. Ze kregen zuiver begrutsen met hem, zoals ze daar ziet. Stief van de stress, bang en in de war. Hij knipperde vol met zijn eren. Zijn gezicht wie zo wit als een deden. Maar doe betocht ze haar weer wat er haar flikt hier. De klootzak. Ooit wie ze hartstikke verliefd op hem west. Vliene wieke snijn, wie er in een fractie van een seconde verroren van de knapste en leukste jongen van de klasse in haar grutste vijand. Nee, net om tinken nou. Ze concentreren haar op de wun van Femke. Doop is het uitkiezen om mij te dwaan aan de challenge. Een spul dat die uitdaagt om die grezen te verliezen. Wat? Waarom ik? Vreeg Jesse. Liet u het erop houden dat wij jet ha dat stel gek op spultjes bist, zei Femke. Kies me net dwingen om mij te dwaan. Dat kennen we wel. Op dat stuit klonk de stem van Luc. Jesse? Wat de fuck is je te redden? Wat dorst hij, man? Luc, bel de politie. Hel je me hieruit? Roep Jesse. Bespaar je die de moeite, zei Femke. Luc jet hij net. Hij kende je al in sjen. En Dook is hem al in jaren.
Net Jen. We hebben hem hier namelijk. Als Toon net doet wat wij sissen, dan ondervindt Luc daar de gevolgen van. Als begreep wat ik bedoel. Nee, ik begreep net wat bedoelst. Femke die haar hand omheeg en op dat stuit klonk er een ijselijke schreeuw door het oude fabriek. Volgen door geraas. Nee, hot op, net nog een keer. Dat wie Luc. Als het weigert om mij te werken, dan kunnen wij spietig nog neer oors als Luc zeer van. Maar hij is zich met verbazing naar Femke. Waar hellen ze die woorden wij? Sklonk je dan net als Femke? Jij er als een volwassene. Het zou haar net verbazen matten. Femke wie toek. Zie je zelfs haar taalgebroek onpast, zodat de kans dat Jesse haar wel kennen zou nog lietser waard. Zie een alpraat dat Marije haar stilhouden zou. Het risico weer te groot dat ze mij sleept worden zou door haar emoties en haar zelfs verrieden zou. Matten wij Luc nog eens zeer dwan, of... Nee, ik dacht wat je hem sissen, zei Jesse gauw. Goed om te jaren. Luister je goed. Ik lees die het spul uit. Er binnen in totaal 4 opdrachten. Wat die opdrachten krijgt binnen, vertel ik die aanst. Toen maak het kans om onder de opdracht uit te komen. Oors goed, geen challenge wijzen net weer? Wat? Hoe? Die vriend Luc is een van de beste gamers die er is. Het is heel eenvoudig. Als hij in de game die wij je verbroeken zijn tegenstanders verslacht, hoeft de opdracht net uit te vieren. Wacht, voordat het al te blied wist, Femke wiesde. Zocht die camera daar? Om het allegear nog spannender te maken en zo volle mogelijk viewers te lukken, streamen wij de challenge live. Elke keer maar meidwaan als Luc het spel speelt. Het doel is om het hem zo lastig mogelijk te maken vanzelfs. Maar dat is net eerlijk, Rob Jesse uit. Het kan wezen dat het Chen honderden meisjes speel je mat. Precies. Zullen Chen of Luc echt zo goed is? Wat Jesse net wist, wie dat Luc daar hier en dan net wie. De Gil en het geraas kwamen van Hidde, de tweelingbroer van Femke. Ze hier hem vregen haar in te helpen en hij hier dadelijk instemt. Hidde wie een dikke nerd en hij hier een allemachtig soort verstand van computers, games en al die dingen dat Marije geen hout van snapte. Femke hier haar eens verteld dat Hidde de squallen dat er eerst op ziet een keer hekt hier om een toets te jatten. Net had hij dat nodig hier, want hij wie hartstikke toek. Hij deed het gewoon voor de lol. Oorjongens gameden of voetballen. Hij hekte. Hidde hier alle apparatuur die ze nodig in het oud-fabriek installeert, zwaargevaarde internetverbinding via een hotspot die net te traceren wie, inbrutsen in de computer van Luc, extra batterijen meenom, want ze hier geen stroom hierin, en hij zwaarge voor de livestream. We beginnen met de eerste opdracht. Wacht, mag ik wat wetter? Femke knikte naar Marije. Ze verdwoen achter het gedien, dat Hidde zie het. Hij waat reed tot haar zeer. Hij waat altijd reed tot haar zeer. Ze stuts haar tom omheen en hij die hetzelfde. Ze rommelen in haar rugzak en hellen er een flesje wetter uit. Vlug roem ze waarom. Shit, ze zou het flesje kon zijn moeder zetten matten. Hij kon het zelfs net vasthouden. Er kwam maar nog wat in het zin. Hier ze van een morgen schoemde hij te denken parfum opdien. Zullen we dat roeken en herkennen? Ze hier ging kaar. Ze mast het erop weegje. Met triljende vingers draaide ze de dop eraan. Dat ze wand nog hier holp ik net echt. Het wie nu waarom zat dicht bij hem te wezen. Die moele die ze zo vaak tute hier. Maar ek de moele die zo volle akelige dingetje in haar en oer haar zijn hier. Ze pakte hem roeg bij zijn hier en lut zijn hol achteroer. Ze zei het haar zelfs dat ze dat die om te dan beter drinken koe. Maar ze wist wel beter. Ze woe hem zeer dan. Zat hij haar zeer die in hier. Ze houdt het flesje haast verticaal, zodat de helte van de inhoud uit zijn kin streemde. Hij verslokte hem. Zo begeerig dronken. Genoeg, zei Femke. Marije die een paar stappen achteruit, want ze wen naast Femke stier. We beginnen. De eerste challenge is... Stadig groen Femke naar een tafel dat het spul dat ze nodig hien voor de challenge op uitstalt stier. Ze pakte een skoeg op. On deze skoegsel slik je. Voorzichtig wrot ik me terug de dichte struiken die het heeg tussen de biem staan in de richting van het vervallen fabriek. Dat stiert al jaren leeg. Dus Hoyt had me een keer verteld dat het Langlien een zuivelfabriek weer. Krekkers kan mij dat wat schelen. Hij hield me mooi sleept naar de bosk voor een kuier. Zist hield hij binnen, dat is net goed voor die. Onder het rennen die de neerdoosjes inleer. Zoals die vogel? Is wat voor beem dit is? Was het roeken, de maaitijd komt erom. Bla bla bla.
Saai, saai, saai. Er valt een drip op mijn holle. En nog een. Ik sjoeg omheeg. Boven mij zweeft een grutte donkere wolk. Zat te zien binnen de nog meer in ontocht. Stom Nederlands rotwaar. Dan weer zinnen, dan weer roin. Zo gauw ik oud genoeg ben, verhuis ik naar een warm loon. Ik heb geen jas bij me, maar waarom gaan is geen optie. Dan maar dwel terug wie het worden. Nou en dan bleef ik hekje met mijn t-shirt of broek. Stiekel stek ik gemeen in mijn blete vel. Ik hief zelfs de grindwijn in mijn kin, die naar het gebouw rent, waar we witstitterien op wacht. Ze mooien mij net zien. Ze mooien net weten wat ik van doel ben. Ik haal een keer op onderzoek uit West, zodat ik krek weet waar ik het beste naar binnen kan. Ik wil geen verrassingen. Ze krijgen aanst de verrassing van haar lippen. Ha, ik ken het wachtje om haar gezichten te zien. Ze denken dat ze zo toek binnen, dat net iemand behalve zij zelfs weet wat ze betocht ha. Vanzelfs gaan ze net op mij rekenen. Ik weet het wel, en het komt perfect uit. Ik ben al heel lang op wraak uit, en dit is mijn kans. Ik kan haast net leeuwen dat het echt barren zal. Eeg om eeg, tosk om tosk. Het wordt tijd dat ik voor eigen ruchter speel je. Wat ze van doel binnen is bennenspul. Wat ik op het punt steen om te dwaan is volle en volle slimmer. Maar dat verzin het er. Vlug fietste Luc naar huis. Zijn voetbaltas hong zwier om zijn schouders. Weer mij 3-0 verlen. Hij hield heel hol met het stomme voetbal. Net omdat ze vaak verleren, maar omdat er een van de liedsten weer. En er altijd van alle kanten op hem inbeukt waard. Met blauwe plakken skrammen en blessures als gevolg. Want de vorige keer hield er Pien de kop oerhouden. Na een tackle waarbij er hut op zijn holle talonen kwam weer. En nou dient zijn bil en zijn knibbel zeer. Een chinstander wie op hem steengang. Wielster al op een groenlei. Ze beren bij ongeluk. Ja. Van zijn ouders moest er op voetbal blauwen. Ze wien skiën en wien het nooit met elkaar eens. Maar op dit punt dan weer wel. Oors zit ik al maar achter de computer. Luc zette zijn fiets voor het hoerstel. Fiets om het stek verzetten, oors dan weer te jatten. En stutste de hoerskai in het slot. Je moest 2 keer draaien. Wat betjutte dat er net in thuis wie. Yes! Dan koer het tenminste in alle rest gamen. Zie mem wie grif in of door het badskip on het dwaan of te koffie drinken bij een vriendinne. Alleenig de hoen, Mick, een labradoodle, wie thuis. Die dier de kop omheeg. Zeg dat het Luc wie en slipte verder. Ek fijn om die wet te zien, mompelde Luc tje zijn hoen. Hij smiet zijn voetbaltas in de bijkeuken. Direct leeg helje en de smarige wask ophing je. En schonk hem zelf een grut glas cola in. Doe pakte er 2 sherwafels en nam die meide cola mee naar zijn slipkamer. Derter zijn laptop omzetten. Soms verstopte zijn mem die woorden. Hij knakte zijn vingers. Hij kon heel vlug typen met 2 vingers. Onder ons zijn scherm kwamen de commentaren in beeld. Hij zette zijn koptelefoon op om mij de oren die het online wien praten te kennen. Ineens sprong zijn scherm op zwart. Hey, ropte de Ruud. Zijn laptop weer toch net stikken? Die weer vergame ik krek nee. Hij wist dat de virussen rondgingen, maar hij weer zelfs nog nooit terug in troffen. Wat moest hij dwaan? Of wie de wifi uitvallen? Als zou het scherm dan net op zwart springen matte. Hij pakt zijn mobiel om te zien of er nog verbinding hier. Dat wie al sa, en hij zegt ek dat er een heel soort berichten via WhatsApp kregen hier. Hij hield loert van zijn mobiel jeder op de dij uitzet. En wie vergeten dat weer on te zetten. Ian hier een aparte appgroep ommaken onder de naam The Challenge. Vlug bezeggen de berichten. Maar hij snappen er geen reet van. Daar zou de letter wel naar zien. Eerst zijn computer. Hij wil correct op de on-en-uit-knop drukken om de laptop opnieuw op te starten. Waar weet wie het wat simpels en geen virus, doet er in een grutte witte letters op het scherm verschijnen. Dag Luc. Welkom bij The Challenge. Hè? Luc boege dichter naar het scherm ta. Al wien de letters grut genoeg om te lezen, ze verdoen en maken plak voor een tafereel. Het dwarre even vat het ta hem terugkrong wat er precies zeg.
En zie het in een versboen op een stoel? Luc vloekte zuntjes, knipperde verbaasd een peek in mij zijn eigen. Nee, dat koe net weer wezen. Wie dat Jesse? Wat die die daar? Van schrik sloeg zijn het een paar keer oer. Wat voor zieke grap is dit? Jesse? Wat de fuck is hier te redden? Wat doest hij, man? Hij zag hoe Jesse zijn holle mij een ruk omheen kwam. Hij koel Luc dus jerre. Toen waard het beeld weer zwart. Jesse? Jesse? Jesse kende hij net meer jerre. Luc luts het toetsenbord naar hem ta en begon verwoedend te typen. De letters verschienden net op het scherm. Shit, shit, shit. Wat mast het waan? De politie bel je? Let goed op. De regels van de challenge binnen sa. Jesse moet voor het eer van de hele vrouw fjouwer opdrachten uitvieren. De challenge wordt namelijk livestreamd. De eerste opdracht is: slik je aan een skoersol. Het hing het van die af of er de opdracht uitvieren mat of net. Hoe dan? Mompelde Luc. Het wie als koerde persoon aan de orenkant hem jerre, want er verschiende een nieuwe zin. Vregens die vast hoe. Dadelijks sjochst de side www.thechallenge.frl. In dat spul bisto de persoon mij het geweer. On die de taak elke nie een del te shitten die het online komt. Hast 4 minuten de tijd. Succes. Nog een lietse waskoging. Als de politie bellest, zul dat Jesse soer opbrekken. Wat? Nee, stop, hallo, dit wil ik hier dan net. Waarom ik? Roept Luc naar het scherm. Er kwam vanzelfs geen antwoord. Het scherm sprong op een spultje dat er net koe. Betierze squodde Luc zien holle. Wat mast het waan? Waarom zou je Jesse eigenlijk helpen? Jesse wie dan wel zijn beste vriend, op een basisskwal in elk geval wel. Maar op een middelbare squalle wie de verroren. Hij wou stoer wezen. Hij smokte stiekem, ging naar feestjes en dronk daar dan. Dat kwam toch Jaden. Jaden wie zitten bleun en hier nog een soort oudere vriend. Jesse luts hield iets vaker met Jaden en zijn vriend op. In het begin Jesse hem wil mij vregen, maar Luc voelde geen reet aan. Hij ziet leven te gamen. Zo groeiden ze hield hij het verder uit elkaar. En dan weer er nog dat rotgeintje met Marije. Luc kon net leeuwen dat Jesse haar dat flikte je. Hij vond het een verschrikkelijk waardeloze actie van hem. En hier dat ik zijn. Maar als gevolg dat ze dikke ruzie kregen hier. Maar toch, diep in zijn hart wist Luc dat als hij in de problemen zit te zoeken, Jesse hem voeten dadelijks helpen zoeken. Hier in de krek nog 10 spelers online west, nou in een wie er 50, zegt Luc dat in grutte skik. Als verlammen stwarde er naar het scherm. Onder voelde Fador in het slot. Het loert liet hem opschreeuwen uit zijn apathische houding. Zijn vingers vonden het toetsenboord en vliegen over de knoppen. Daar. En nog een. Huppatee. En die dan. Foto. En do. Del shit die hap. Kill, kill. Mijn kogelsveert makken er de ene naar de oren chinstander deer. Maar het lieke als kwamen er voor elke delshit een speler, zien naar je waarom. Shit, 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 mompelde Suntjes. Die mast vlugger, volle vlugger. Ergens is in achterholle registreren er voortstappen op het trap. Voortenij vleeg zijn slipkimmer doorriepen. Wat minje sto dat sto aan het dwaan bist? Zei ze mem. Nou even net, mem, ik ben... Nou even net? Sjuch mij on dat die praat. Het kind het. Als er naar zijn memsje en zoe, dan zoen ze hem te pakken nemen. En dat zou betjutten dat er het spul verliezen zoe. En dat Jesse on een gore sol slikje mast. Bist nou hier en dal gek worden? Sjuch snijden zelf. Dit is precies wat ik bedoel. Dit jit dus verslaving. Komst thuis, kroeps direct achter de computer en bis net meer onspreekbaar of van reden vetbaar. Dat is het net, wij hier een afspraak, Luc.
Net meer als 3 uur dijs. Net langer als een uur achter elkaar. En doos soest onjan wanneer ze erachter gangst. Zodat ik de tiert bij haar ken. Ja, oké, sorry, ik wie het vergeten. Ik kreeg een kramp in zijn vingers. Dit spultje wie oneerlijk. Het wie een nette dwaan. Hij in zijn eentje, tjen al die tjenstanders. Dove jest wel heel selectief. Dove jest namelijk net wanneer het tiert is van die kleinjild. Ik kan het mem uitlezen. Nee, Luc, ik ben hielendal kleer met die verlegjes. En er is altijd wel wat. We had dit juster au praat en het giet drekst alweer mis. Ik snap net dat ik der alle keren intraapje. Mem, alsjeblieft, zei Luc wanhopig. Ik probeer je een gesprek met die te vieren, maar kist die eigen net eens van het scherm afhouden. Als ik dat doe, verlies ik. Nou en? Het is maar een spultje. Ik wil dat die computer nou uitzest. Mem, alsjeblieft, nog heel even, dat zijst alle keren, raapt ze mem uit. Deze keer is het oors. Hoe za oors? Nou die computer uit, of oors doch ik het vadij? Zijn chinstanders liek uit alle hoeken en gatten wij te komen. Luc, uit dat ding. Hoe lang was er nog trok in? Hoeveel minuut nek alweer? Hij wist het niet meer. Doe zag er in de jochter onderhoeken van zijn scherm wat knipperien. Het wie een stopwatch. Nog 30 seconden. Ja, dit zo'n slagje. 24, 20. In één waart het scherm zwart. Zijn mem die op de uitknop drukt. Woest vleger hoe rein uit zijn bureaustoel. Sjuks nou was die en haar stomme trut, raper lulkuut. Zijn mem haar eigen waren grut. Ze die haar hoorn omheeg en joeg hem een hudde klap tjin zijn wang. Skrokken zeggen Luc en zijn mem elkaar aan. Sorry, zei Luc. Sorry, zei zijn mem tegelijk. Waarom sloeg men mij? vreeg Luc. Waarom skolde sto mij uit? Ja, dat wie net de bedoeling, het vloepte de samar uit, zei Luc schouder opheljend. Sjochts nou wat al dat gamen mij dat doet? Het slag het hij net eens om zelfs die computer uit te zetten. En skels mij uit. Ik ben je behoorlijk van skrokken, Luc. Dit kind sta net langer. Ze zuchtte diep en lang. Voor eerst, geen computer van die. Nee, dat kind men met dwaan. Wat zou dat voor Jesse betjutten? De sol wie nog maar het begin van het spul. Hoe master ons die mem uitlezen wat er aan de hoorn wie? Wat zou ze dwaan? Ze zou voortendaliks de orders van Jesse belje. En de politie. Wat voor vreselijke ding zoende dan met Jesse barren? Shit, hij het verknald? Nou al. Luc, geen discussie. Sjuch dan toch naar dien gedrag. Het wordt hield iets slimmer. Het is net wat mem denkt. Zijn mem sloeg de erems oer elkaar. Squat holjend zegt ze moon. Ik ben flink teleursteld in die. Waar had je letten nog wel oer? Als er wat bedarp is. En ik ek. Wat wij nog meer dingen zezen dat wij spiet van krijgen. Ze maken onstalten om voor te gaan. Luc vond het dreig om hem op de wudden van zijn mem te concentreren. In gedachten zeggen Jesse farm, verspoen op een stoel. Sa hulplees en bang, hier zijn beste maat nog nooit zoen. Jesse wie elke niet altijd 10 stappen voor. Vol lef. Hij helle geintjes uit, mijn oor, net om. Hij wie mij zijn gedachten bij alle spelers die ze vlingende hut online komen wien. Het wie vanzelfs dan net het doel dat ze verslaan zoeken. Dan zou Jesse net onder de sol hoegen te slikjen. En dat wie vanzelfs het leukst van de joggers. Dat snapte hij ook wel. Misschien koerde dit net al innig. Misschien hier er help nodig. Mem, wacht, ik moet mem wat vertellen. Vregend zegt ze moon. Hoe mag ze dit uitlezen? Zonder dat er als een volslijn idioot klonk. Zijn mobieltje piepen weer. Wat is dat hield hij het? Kist dat ding alsjeblieft uitzetten? Luc pakte zijn mobiel. Die zo wat ontplofte door alle berichten. Wat de fuck is er aan de hoorn? Sa vet cool dit. Jesse krijgt eindelijk zijn verchinnelingen. Krijgt €50 van mij als mij opzet verlies, bro. Go, Luc, doch dien best. Luc, wat barde daar? Oh nee, eer me Jesse, gadver. Luc,
List dat ding del. Du woest mij wat vertellen, klonk de stem van zijn mem. Ja, zei Luc, en dat had Jim mij te krijgen. Hij hield zijn mobiel omheeg. Dost wel heel geheimzinnig. Zijn mem haar gezicht stier bezwargen. Zist die in de problemen? Ik net, maar Jesse wel. Jesse? Er geen idee hier, waar er beginnen mast, joeg er zijn mobiel on zijn mem, zodat ze berichtjes lezen koe. Ik snap het net, zei ze, mij een tering naar verholen. Hij bezocht zijn mem zo goed, zo kweer als het gang uit te lezen, wat er onder hoorn wie. Has me voor de gek? vregen ze, na het er uitpraat wie. Nee, echt net, bezwaarde haar. Ik ken het mem shin litten. Mag ik de computer omzetten? Ze knikte voorzichtig. Vlug startte de computer op, voordat ze van gedachten verrooien zoeken, en gang naar www.thechallenge.frl. Zijn mem boegde haar naar het scherm ta. Wat is dit? Waar is dit, bedoelde ze vanzelfs. Jesse. Ze wieste. En die beide figuren? Geen idee, zei Luc. En Thomas voorkomen dat deze opdracht mislukken zou? Het is mij net slaggen. En nou maat er een skoersel slikje. En dan? En dan is het tijd voor de volgende opdracht. Op dat stuit ging het scherm van zijn laptop weer op zwart. Welkom, waarom, Luc? Hast verlen. Sjoch en huiverje. Hierna is het tijd voor opdracht 2. En dat is: drink een flesje pis op. Wat doet dat? vregen zijn mem. De meesten die dit spul betochten. En waar binnen dat? Ik heb geen idee. Ik bel je de politie. Uit haar eerhoeken wijst zich Femke de holle van Hidde om de hoeken van het gedien verschien. Hij wonk haar. Via de computer zette Hidde haar stemverwarmer uit. Wat is er? Fluisterde ze. Luc in het meer online. Fluisteren we om. Shit. Maar dat scenario hien ze geen rekening houden. Luc weer altijd online. Altijd. Kist hem berikken via zijn mobiel. Ik zal het proberen. Ze stuts haar tomme omheeg. Hij skekelde haar stemverwarmer weer in. Femke stapte achter het gedien bij. Het is heel jammer voor die, Jesse, maar die vriend Luc had de opdracht verlen. Het is hem net slag om al het instanders te verslaan. Ze knikte naar Marije, die het naar de tafel roen en de skoeg pakte. Ze bracht hem op 2 handen naar Femke ta, als wie het een waardevol object in plak van gewone skoeg. Femke nam de skoeg van haar oer en beweegde de sol van Jesse zijn noors heen en weer. Ik zal daar wat meer vertellen over deze skoeg, of beter zijn, wat deze skoeg west had. Deze skoeg had toch een hoenendrol roen. Het is net slagen om alle poep eruit te krijgen. Sjochst dat? Of beter zijn, roekst het? Deze skoeg had ek op een iepen bierhuis gewest, dat alle gerpis op een vlier lag. En er is een keer kauwgom aan de sol plakken bleun. De eigenaar had jammer genoeg net alle kauwgom vertelje kennen. En de skoeg had vanzelfs oer de strutten roen. Dat weet hoe volle mensen op vliepje. Femke betocht het sammer. Ze hier geen idee van waar deze skoeg west hier, of waar die west hier. Het dier er vanzelfs ek net daar, zolang het Jesse er maar in trapen. Het wie een van een paar maljes kon, maar 43, dat ze bij een omrenwinkel voor €2 kocht hien. Bruin leer, zwarte fieters, de binnenkant wie verkleuren. Vettig. Marije en zij hien haar droer verbaasd hoe volle brukte skwon er te keep onbeen waren. Waar kocht nou tweedehands skwon? Klien koest de meesten nog uitwoskje, maar skwon? Femke tocht onder de zwitsokken van Hidde en die van haar huid. Ze hien het meest zuterige peer uitzocht. Als de verkeepster het al vreemd vond dat wij jonge vrouwen maljes skwon kochten, dan hier ze dat net skinnen litten. 5 keer slikje, zei Femke. Hielendal van boppen naar onderen. En moest het net weer uitspuien, alles terugslokken. Zo holden de sol voor. Jesse skrillen weer om en draaide zijn gezicht, dat verlutsen weer van algries voort. Je bent een gek, bracht eruit. Femke antwoordde net. Ze bracht de skoeg dichter bij zijn moelen. Ik doch het net, zei Jesse. Dan kennen wij spietig genoeg, net oors als die vreun zeerdwan.
Voor de gelegenheid hebben wij een hammer. Met hokkerhaan en vingers zullen wij beginnen. Dan moest kiezen. Vol walging zich Jesse haar aan. In zijn eigen zeegse angst. Waar wie die stoere jonge bleun, die haar vriendinnen zo kwetst hier. Femke hier ging grissel meilaaien met hem. Dit wie zijn verzinnen leen. Hij wie een misselijk vindje, een onderkroeper dat een leske hamast. Wat hij Marije oondien hier, mocht er nooit weer bij een oor Femke dwaan. Femke wie hartstikke blied west, doet Marije aankondigen hier dat ze het uitmaatje woer met Jesse. In het begin je Femke hem nog wel aardig voen. Maar al gauw nooit Marije en hij verkering kregen hien, wie zijn gedrag verloren. Net alleen het genoer Marije, maar ek nooit Femke ta. Hij hier zijn stjonkende best dien om Marije en haar uit elkaar te druwen. Mooi opmerkingen likas, bist er nou alweer? En zit hij hem aan elkaar vastplakt of zo? Het liek het wel als hij hem verkering in plak van Marije en ik. Do hast een verkeerde invloed op haar. Hier een keertje in haar zijn op het jidjesfeest van Marije. Ik? Hoesa? Hier Femke verbaasd vregen. Ik jij de heel tijd niet het oors. Als Femke zei dit, Femke vindt dat, neffens Femke. Femke hier hem vat en werwet doen. Grappig dat dat zoist. Ik jij precies hetzelfde van Marije, alleen het dan maar die namen. Jesse wil liever net dat ik bla bla bla. Do hast commentaar op alles wat Marije docht en zoit. Op hoe ze laket, hoe ze haar klooit, hoe haar hier zit, mooi wat ze praat. Mooi spiet hier Femke sjoen, hoe haar beste vriendinnen van een leuk, spontaan famke verroren weer in een onzeker, skichtig vogeltje. Ze hier ter een keer Marcelli oerhaan, die Jesse nog koer van de legere squallen. Voorzichtig hier ze informeert naar wat zij nou van de relatie van Jesse en Marije voen. En Shelley voen het ik net zoen, zei ze. Die hier daarna wol alles terugkletst on Jesse. Waarbij het ze vast net zijn hier, dat ze het met Femke eens west hier. Jesse hier het op zijn beurt waarom Marije vertelt. En doe hier Marije en zij er haast vette ruzie oer kregen. Waarom praat er Marcelli oer? Zij is vet jaloers omdat ze zelfs verliefd is op Jesse. Jeez, dat wist ik toch net. Hallo, dat weet toch elke nien? Hij hier mij jouwer als haar. Ze hong altijd om hem heen, maar hij zich haar gewoon als een vriendinne. Ik ben pas letter in het hier in de klasse kwam, hè. Ik ken het alles weten. Wees gewoon jaloers, omdat wij elkaar nou volle minder joggen, hier Marije zijn. Nee, ik moet je mij zwargen om die, hier Femke zijn. En dat meende ze. Jesse wie haar type hield al net. Fieste popie. En vanzelfs vond ze het jammer dat ze Marije minder zeg. Maar ze wie net dom. Zo gong dat, als het verliefd wist. Dan woest niet lever als bij die oren wezen. Alleen nog hier ze bij haar oudere zus wil sjoen, hoe het zoks fout ging koe. Lisette hier verkering kregen doet ze fjetje weer. Na een paar mannen wie het uittrekken. Zie haar vriend al die tijd verwaarlezen en doe hier ze net één meer. Maar als gevolg dat ze alleen thuis op de bank zit te sneusjen. De verhuizing in haar redden. In haar nieuwe wemplak hier ze naar je vriend maken. Haar mem was Femke keer op keer net te gauw verkering te krijgen. Er is nog tijd genoeg voor vaste verkering. Wist om eens hartstikke jong. Nou is het de tijd om wat om die hinnen te zien. Om avonturen te beleven. Joen en joen met elkaar op de bank zitten, ken nog lang genoeg. Hoe zou zwargen? Het gaat prima met mij, hier Marije zijn. Ik ken die haast net waarom. Verliezen weken zoest mij us mij naar de film en doe bellest al omdat Jesse het net goed vond. Wat is dat voor nuivers? Zelfs koor net mij, want hij hier alpraat met vriend. En dan mocht net mij van hem, maar als gevolg dat de hele jongen al in het thuis ziest, wilst hij dikke lol hier. Hij is bang dat ik dan met oren jongens praat. Hij is nogal jaloers. Safvolle houdt er van mij. Dat in het houden van, dat is ziek, vond Femke. Als er van die houdt, dan gunt er die een leuke joen met us. Haar een gesprek hien ze net allemaal kent om Jesse op dat moment bellen. Vanzelfs.
Als koe roeken dat Marije en zij bij elkaar wienen. In de vakantie doet Marije Jesse een heel skoft net zoen hier om het er 6 weken met zijn familie terug Canada reizigen. Hier Femke de oude Marije weer omsjoen. Femke kniept de hut in de skoeg. Ze hier een geweldig soort zin om Jesse met dat ding te slaan. Slik je, bevoel ze hem. Onwillig stut ze zijn tongen uit en rekken heel voorzichtig de sol aan. Echt slik je, doch maar krek als slikkest een badskin. Maar het puntje van zijn tongen slikken er oer de sol, van boppen naar onderen. Het slikje hem weer te jaren. Mooi sa, en nou maar die hele tongen. Alsjeblieft. Doch het. Jesse slikken. Hij holt zijn eigen stief dicht. 2, 3, 4, 5. Hij kokhalze een paar keer. Heel efkes lieke het erop dat er spuien zoe, maar dat badde net. Als het kwarrest, liet ik die eigen kots opeten. Achterleer smeert ze de skoelvat. Ze draaide haar naar de camera. En dan is het no tijd voor de tweede challenge. Een flesje pis opdrinken. Ik ging op mijn hurken zitten, zodat ik net te zien ben. Voor de gelegenheid heb ik zelfs groene kleren aandien. Ik zocht op mijn mobiel om de livestream te volgen. Zocht ze nou. Ik ben onder de indruk, dat wat ik daar aan. Femke had dit prima organiseren. Daar had ze echt talent voor. Ze had ik mooi geholpen met het eerlijkse squalfeest. En dat was een groot succes. Het zou me niet verbazen als ze later evenementen organiseren of zo. Grote dancefeesten. Ze is gek op housemuziek. Dan gaat ze helemaal uit haar dak. Ik zoom in op Marije en Femke. Ze binnen onverkenbaar in haar uitdossing. Ik zou ze zelfs niet verkennen aan haar bouw of houding. Femke stiet de hele tijd met de skonken wiet. Krekt als een echte jongen. En had ze wat voor schoudervulling? Marije bleef wat op de achtergrond. Zocht ik. Misschien vindt ze het spannend. Ik ben ik zenuwachtig. Dat is weer eens wat oors als hoe ik me normaal viel. Verdriet. Lulkens. Haat. Ik viel ze al jaar. Het binnen krek vrouwen destijds net mee omgaan moest om zijn verkeerde invloed op die haar. Ik kan haast niet wachten om naar binnen te gaan, maar ik moet nog even geduld hebben. Dan zal ik ze schilderen hoe het wraak er echt uitzocht. Voor het eer van de hele wereld. Misschien haal ik zelfs het journaal wel. De politie hier 2 agenten stuurt. Een jonge vrouw, met blond hier, dat ze strak in een stut hier. En een oudere man, met een dikke buik. Luc vergeet haar naam, zo gauw ze haar vaststelt in. Zijn mem reageerde een beetje niedig op haar komst. Is je het een van nodig die het heger in rang is? Kunnen jou u eens nog een keer vertellen weet het hoe giet, zei de man. Dat had ik alle jaar al over de telefoon verteld, raap zijn mem uit. Of misschien kun jouw zoon vertellen wat er onder de hoorn is? Zei de vrouw. Kist misschien even ophouden van typen. Luc zei haar net om en gang gewoon verder met wat er onder het dwam wie. Ik ben net onder het typen, ik ben meestal onder het deermeidje. Als ik ze net al je deertje van de 4 minuten om binnen, maar Jesse pis drinken. Sorry? Zei de man. Zijn mem zuchtte jip en sloeg haar jarms over elkaar. Zeg Luc uit zijn eerhoeken wij. Die houding nam ze ook altijd aan als ze op het punt stien om Luc een preek te aan. Hij hem eens wel jet wat er onder hoorn is? Wij gaan een melding krijgen dat er op het internet sprake is van ienos oor spul dat net doogt. En of wij er eens shimwoen wat er te redden is. Net te ljoen, zei Luc zijn mem. Vlug lezen de agenten uit wat er echt onhoorn wie. Luc sleet hem af van het gesprek. Hij moest hem concentreren. Van links en rechts, var en achter, kwamen de spieders op hem aan. Hij dorst haast net eens met zijn eigen te knipperen. Bang dat er in die fractie van een seconde in je missen zoe. Nog 30 seconden. 20. 10. Yes! Raap Luc uit. Ik ha woen! Hij sprong oerijn en joeg tegelijk een klap op zijn bureau. Deerwurg liet er een romzakje in zijn bureaustoel. Hij wreeuw in zijn eigen. Hier vreselijke dorst.
Wat goed van die, raap zijn mem, lieke bliet. Goh, nooit toch dat ik die op een dij complimenten jaan zoe voor hoe goed als gamen kist. En nou? Vrege de vrouw, die het nijs Luc steengang wie en naar het beeldscherm stwarren. Nou hoe Jesse geen pis te drinken. Wie is de Luc naar het scherm? Jesse hier een grutte grijns op zijn gezicht. De figuur in het zwart die het hield die het wit vierde, draaide hem ek naar de camera. Ja, goed die Luc. Jammer van Jesse. Het wie echt heel lekkere pis. Een mengsel van meeske en hoenemier. Hier, roek maar eens. De figuur helle de dop van wat dat op een bierfleske lieke en holt het fleske onder Jesse zijn noos. Inien makken ze een beweging. Het trocht een grut part van de inhoud van het fleske op Jesse zijn gezicht te lonen kwam. Och, ho, wat verschrikkelijk onhandig van mij. Sorry er. De pis dripte van Jesse zijn gezicht. Hij hield zijn eigen en moele stief dicht. Het dripte langs zijn kin naar onderen. Hij vliebe een paar keer op een groen en squadde mij de holle. Hij zei wat, maar dat kon Luc spietig genoeg net verstaan. Wat een rotstreek, mompelde het in het scherm. Maar een shin of de dijk slag het om de volgende challenge te winnen. Het zal wel dreig worden, want er komen heel diep meer spelers online. Gang de figuur verder. Bij die woorden belutst het gezicht van Jesse. Dus als ik het goed begreep, is die jongen, zei de man. Jesse, zei Luc hem. Giezelen troch die 2 figuren. Na alle gedachten is er nog een bij belutsen. Misschien zelfs wel meer, zei Luc. Hoezo? Vrege de vrouw. Er is ook een die het online deal regelt. De persoon die het contact met mij opnam. De 2 figuren in het zwart binnen continu in beeld. Zij kennen het net wezen. Hast ik een idee waarom ze dienvreun uitkeersen ha voor deze challenge? Luc helle zijn schouders op. Ik zou het echt net weten. En waarom sto dit dwaamast? Misschien omdat ik zijn beste vriend ben. En omdat ik heel goed ben in games. Dan binnen die persoon dus bekend. Huh? Zei Luc. Ze kennen je hem. Of zouden ze net weten dat je hem bevriend binnen en dat je goed gamen kist. En als ze je hem kennen, dan is de kans grut dat je haar een ek kist. Ik heb geen idee waar het binnen. Dat ze binnen heel in het zwart. Sjogger is goed. We kennen wat in de manier hoe ze steen of haar een holle horen, zei de vrouw. Luc stwarde naar het scherm. Hij wilde agent heel graag helpen, om Jesse te redden, maar hier heb ik geen flauw idee. Ik weet het net. Luc stelde de vraag net doet op. Maar wat hij net begreepte, wie dat Jesse die wat ze zijn. Waarom hier er onder sol slikken? Waar driegen ze in mij? Blueshin. Misschien shit hij wat in het zin. De man skrabe zijn kiel. Waar witte dat je zo goed bist met gamen? Luc helle zijn schouders op. Ja, dat weet elke niet. Hoe wisten ze dat je online wezen zoest? Luc zegt naar zijn mem. Hij is meestal online, zuchtte die. Luc wies naar een icoontje op zijn scherm. Kist het direction. Zo gauw ik online ben, verschijnt dit. Daar zitten wij nog net neer mee op, zei de agent. Hij klauwde hem op zijn holle. Voelde een paar skilvers op zijn schouders. Dat klauwen dieren blijkbaar vaker, want zijn uniform zit onder de roos. En het plak werd in frun vasthouden wordt, zei hij dat wat? Denk je dat wij er dan nog zitten zoen? Vregen zijn mem. Het liep op een oud fabriek, zei de vrouw. Kijk of hier zijn mem neer het zijn. Kom er dan in die frun woorden in een oud fabriek? Luc squadde zijn holle. Dit is geen grap van je om u's voor de gek te houden, vregen de agent. Nou ja, sis, roep zijn mem leuk. Ik mat het vregen, mevrouw. Jou willen net weten hoe vaak ben van zijn leeftijd geintjes mij de politie uithelje. Vader lol in je niet een 2 belje of zo. Dat zou Luc nooit doen. Dat zei ze alle ouders oer haar ben. Ik ger het leven van Luc zelfs. Luc, ik zwaar dat ik je neert mij te meidjen ha. Zeker weten? Waar als nog eens nee zeist, als weten dat alle kosten die wij meidje verhellen worden op die en die ouders. Als wij erachter komen dat ze dus voor de gek houden hast. Sprakelist waren Luc de agent on. Waarom zou ik mijn beste vriend een skoersel slikje litten en een flesje pis opdrinken litten? Dat binnen die woorden.
Voor hetzelfde is die sol zo goed als nij en is het geen pis, maar gewoon sinaas of ijstie. Ik ga een zoon van die leeftijd. Hij doet neer oors als nij vloggers zien die het games spelen. Die binnen onvoorstelbaar populair en verdienen miljoenen euro's. Hoeveel joggers binnen er op dit stuit online? Wil je mij de challenge de volgende bekende vlogger worden? Is dat het? Zou ik dan zo stom wezen om de politie erbij te helpen? Flapte Luc eruit. Net zo brutaal, jongeman. Het liep het mij dat de politie weer extra joggers loekt. Het is toch spannend om te zien hoe de politie van de gek houden wordt? Hingen hier ook ergens camera's? Nou, binnen wij al ergens online te zien? Moet ik even zwaaien naar de joggers? Luc zegt vertwijfelen naar zijn mem. Op ziek naar help. Die sloeg haar eigendel. De gang een stek tros in hert. Joden zei hem soms net? Ieder een bewieske van twijfel in haar eigen zoon? Jim vinden dit misschien heel grappig, gong de agent tro. Maar wiels Jim u stiert verdoggen, ginnen de echte boeven haar een gong. Ik ben geen kleuter meer, mompelde Luc. Wat zeist? Zei de agent Bask. Neert, zei Luc zeft. Maar ik vreeg hoe de thuissituatie is, mevrouw, keerde de vrouw haar naar zijn mem. Is het oorspronkelijke zin nog intact? Oorspronkelijke zin? Vregen die verbaasd. Man, broerkes, zuskes. Mijn man en ik ben skiën. Kwadlien? Nee, tweeling nog wel. Is er sprake van een nieuwe partner bij jou? Nou ja, sis. Ik zie net in wat de politie daar mij te meidjen had. Of mij deze situatie. Reageerde zijn mem niedig. Soms zwargen verordeningen in de bennenlippen ervoor dat ben, hoe zeg ik dat, in een vreemd gedrag beginnen te vertonen. Dit kan een schreeuw om aandacht wezen, verduidelijkte de vrouw. Mijn ex had een nieuwe vriendinne. Ze stiert op het punt een bandje te krijgen, zei zijn mem wiefelend. Ah, zei de vrouw. Kan het wezen dat jouw zoon bang is dat hij de aandacht van zijn heid verliest? Luc wil protesteren. Dat wie de grutste onzin die er ooit jette, maar zijn mem wie hem voor. Van zover ik weet, is Luc hartstikke blied dat er een broerke krijgt. Hij had altijd een broerke gewoon. Luc knikte vol vuur. Hij woerde nog wat ontijjekje, maar het scherm sprong weer op zwart. Er ging een skokje eromheen. Dan is het nooddiet voor challenge nummer 3. 5 teernails opeten. Sjoch, wie is het er? Een van de figuren stier voor de camera en kwam dichterbij. De hoorn, mij wand, uitstutsen. Vlak voor de camera holt de figuur stil. 4 teernails wien duidelijk in beeld. Luc waard acuut misselijk. Gadver de gadver. Ik stel voor, dat is nou die vreun bellest om te zezen dat ze dit stopje matten, zei de agent. Ik haal zijn dat ik je neert mij te meidjen ha, raap Luc wanhopig uit. Hoe master haar een duidelijk meidje dat er onschuldig wie? Zijn startscherm verschijnen. De klok tikken aan. Ik bel je het bureau, zei de man en verdwoen terug de slipkamer door. Jesse proos spui achter in zijn kiel. Het liefst zou er alles eruit spuien willen. Hij stelde hem voor hoe er nou minuscule stikjes poep, pis, spui, slijm, snot en wat vagoors er al nog op strittelij in zijn magen zit. Maar hij twijfelde net aan dat er zijn eigen kwarre dan weer op eten matte zoe. Liek als het meester zat hij het figuur in het zwart in tussen neemde, driegen hier. Hoe volle bacteriën hij erin slokt. Hij probeerde hem zelfs vat te houden dat op een gemiddeld toetsenbord van squallen ek ontelbaar volle bacteriën zitten. Of op een doorknop, daar maakte hij hem ook nooit druk hoor, waarom nou dan wel? Hij rookte pis, een zwiere, soerige lucht. Zoals huskes op de camping die het vaker nog skiermakken waren. Zijn hele gezicht plakte, krekkers zijn hier. Elke keer als er de spieren van zijn gezicht bewegen, liek het alsof zijn hoed barstte. Als hier er een soort van masker op, maar dan van pis. De hals van zijn t-shirt viel de ekkel wierd. Hij wie bang dat de flauwvallen zou, even oerwoeger om krek te dwaan of er erhinnen voel. Misschien zouden ze hem dan vrijlitten. Maar hij woe net flauwvallen, net voor het eer van de hele wraad. Nog een reden waarom het er net spuien woe. Of goelen, die beelden zouden hem de rest van zijn leven achtervolgen. De loser die het flauw voel, die het kwarre, die het goelde, die het om zijn mem raap, die het in de broek mieren.
Of slimmer nog, skiet. Dan koe hem nooit weer ergens vertonen. Zijn vreun zo'n hem spiekerhut uitgeniezen. Die vernedering zou te slim wezen. Hij wie altijd de stoere gast. Hij moest nou weg stoer blowen. Dat wie alleen nog verdomde lastig als het bang wist. Hij kon alleen nog maar hoopje dat het Luc ek deze keer slagje zou om te winnen. Jesse hem de laatste tijd zitten litten en toch die Luc zijn best nou voor hem. Dat wie meer als wat te verzinnen. Opnieuw waart zijn blik lutsen naar de 5 teennagels die uit de speldlijn op het tafeltje. Waar hingen ze die nagels wij? Waar kwam die skoeg wij? En die pis dan? Hingen die zelfs in een flesje pissen? In gedachten zeggen een oud kerel met kalknagels voor hem, die hem nooit wasken. Zwarte raan van smarges onder zijn nagels. Janet cheese. Nee, ophouden nou. Net ontinken. Oors mast er echt kwarje. Hij slokte. Concentreerde hem op zijn ziekheljen. Omdat er al zo lang in dezelfde houding ziet, kreeg hij de kramp in zijn schouders en jerms. Hij hield haast geen gevoel meer in zijn hand en beweegde zijn vingers. Het wie als kreeg de beweging zijn hasses weer onder praat. Hij mast beziekje hem zelfs te bevrijen. Hij gong je net als een sukkeltje lietsam zitten te watschen onder een teennagel opfretten moest. Hij wilde net ontdenken wat ze je naai voor hem in petto hien. Wielste minuten voltikten, bezocht er het touw om zijn polsen losser te maken. Ze letten even net op hem. Het snijde gemeen in zijn polsen en die zeer, maar hij meende te veel dat er meer romte ontstie. Al hield ik geen idee wat er dwaamast als er zijn hand in één keer vrij hier. Zijn voeten zitten nog hield hij vast. Er wie altijd een van de meusjes bij hem, dus het wie onmogelijk dat er onopvallend zijn voeten losmaatje kunnen zoeken. En toch ging het terug. Misschien koer ze skrikkelitten. Misschien koer een van haar een oermasterje. Ze wien net grut. Hij wie sterk. Misschien slag het hem om ze die moetsen van de holle te loeken. Dan zou er witte waard ze wien. Dan zou de hele wraad zien waard ze wien. En dan zouden ze pakt worden. Straft. Hij schrok op, doet de mechanische stem wegklonk. Spietig genoeg voor Jesse had Luc deze challenge verlen. Dat wie te verwachten, er komen elke minuut een verschrikkelijk soort joggers en daarmee spelers bij. Dat budget dat Jesse 15 nails eten mij. Voordat wij die onder jouwen, mast weten van waar die teernails afkomstig binnen. Wij ha een zwalker vregen om zijn teernails te knippen en die aan us te jaan, in ruil voor een sixpack bier. Hij woe maar al te graag aan us fysiek voldaan. Eet lekker. Jou ze me alle 5 maar tegelijk. Nee, dat zou wat te makkelijk wezen. 1 voor 1, beste Jesse. 1 voor 1. Ik zal ze die sjen letten. Dit is nummer 1. Het meunster holt een nijl van zijn gezicht. Instinctief skriller waarom. Dit is een nijl van een grutte teen. Tinkst ik net? Sjoch hoe grut en dikker is en bobbelig. Wat zou dat wezen? Kolk? Goor, hè? Sjo die zwarte ranes. Wat zou de van smarges wezen? Roekst het ik? Ik wil. Echt walgelijk. Het meunster laken. Dat leidje klonk akelig trot de stemverwarmer. Oké, hol achteroer en molen iepen. Jesse die wat het meunster zei, waarna die de nijl in zijn moelen vallen liet. Jesse die zijn moelen dicht en slokte de nijl in 1 keer terug. Die bleef als een visgraat in zijn slokterm stikjen. Hij voelde de scherpe rand van de nijl pijnlijk stekken. Hij slokte nog eens en nog eens, maar er ziet geen beweging in. Hij hield het gevoel dat de nijl zijn hele slokterm blokkeerde. Het koude zwit brutste hem uit. Hij ik wat wetter? Brocht eruit, een was bij onderdrukkend. Als er wasje mast, dan zou er ik beginnen te kwarjen, dat wist er zeker. Het orenmeunster holt hem een flesje wetter van de moelen. Het stekkende, pijnlijke gevoel verdween mij het wetter dat er begeerig terugslokte. En dat wie nog maar nijl nummer 1. Jesse holt hem zelfs var dat dit de slimste weer. 5 gen, 5 nijls. Er wie maar 1 grutte. Ik kreeg gelijk. De orennijls wie een lietser en beter terug te slokken. De bleef net 1 meer hingen.
Gelukkig mochten hij elke nijl wetten drinken, want zijn vlieben wie acuut opdroegen. Krek als wegeren zijn lichaam om mij te werken. Dit wie de ene laatste challenge hield er hem zelfs voor, nog maar in te gaan. Toch zeg mij Grutte eens de laatste in hem jitten. Elke challenge wie slimmer als de vorige. Zou dit redden? Hij kreeg een idee. Hij zou sissen dat er naar de wc moest. Dan zouden ze hem wel losmaatje. En dan zou de voortdraven. Hij wie vlug. Hij hoopte dat de deur net op slot ziet. Misschien kon er iemand te pakken nemen. En die broeken als giezeler. Dat hij de zo vaak op televisie zien. Ik moet naar het huske, zei er. Dat is dan jammer, zei het meester. Maar ik moet heel nodig. Pissest maar in de broek. Ik moet dat oren, probeerde er. Dat zou ze toch zo oerhelje matten. Het meester helle de schouders op. Skiet maar in de broek. Shit, daar ging zijn plan. Wat nou? Een opfleurende gedachte kwam bij hem op. Misschien zitten zijn vrouw en ik te zien. Misschien hien ze de politie al waskoren. Hij stelde hem voor dat ze op dit stuit het gebouw omsingelden en elk moment binnenvallen konden om hem te bevrijden en de meusters te arresteren. De politie zou toch geen steed wezen moeten om dit oud fabriek te lokaliseren? Ze konden toch achter helje weten livestream wijkam? Of wilde dat alleen nog voor mobiele telefoons? Jesse wist van tv-series dat de politie schenkoe werd een mobiele telefoon weer, als die tenminste onstier. Hield dat ik voor live-uitsturingen? Of net? Als dat net zou weer... Nee, daar woerde net ontdenken. De wie helponderwijs. Maar hoe lang zou dat doorje? Ze wien al bij de laatste challenge aankwam. Het genoteerd dat de politie aankwam wie de challenge misschien al dien en wie de vogeltjes vlijn. Dan zouden ze nooit pakt worden en haar een straf ontrinnen. Dan zou er hem de rest van zijn leven afvregen waar ze wien en waarom ze krijgt hem dit flikt hien. Hij moest de identiteit van de meusters zien te achterheljen. Ze wisten wat hij wie. Hij wie er hinnen lokken. Zien Luc ek, ze konden hem. Dan moest er haar en ik kennen, toch? Zie je er een nieuw programma van jongeren of zo? Stuk tv? Of wie het een flauwe grap van zijn vreun, een squalopdracht? Hij moest in ien denken aan een programma dat een tiertlien op tv west hier. Presenteerd door Jan Smit. Daarin waren kandidaten op allerlei manieren van de gek houden, zonder dat ze teruggingen en wielen stiekem volgen door camera's. Familie en vreun hien de kandidaten opjoen, om die persoon haar een ekkeltijd voor de gek houdt. Dit wie haar een kans om die persoon weerom te pakken. Ziet het daarom in de challenge? Om er te volle mensen wat flikt hier? Maar in dat tv-programma hien ze onschuldige grapjes uithellen, dat je om leidje kon. Dit wie oors, dit wie gemeener, akeliger, viezer. En ze hien Luc ontviert en seerdien. Of zit die ik in het complot? De kamer sprek werd bij hem op. Het kweer straft hem zelfs. Geen idee waarom er daarin in ontdenken moest. Hij is zelfs ik heel wat rotgeintjes uithellen. De laatste keer, met Marije. Wacht. Wie een van die beide meusters Marije? Ziet zij erachter? Hij zegt naar het meester dat hield hij praten. Roemt zij liek als Marije? Krek op dat stuit stie het meester vanzelf stil. Waar wie die oren dan? Femke. Of oorzon? Hij scoorde zijn holle. Het slag hem net zo goed om na te denken. Het is tijd om ze de schrik van haar lippen te bezwaren. Ze ben al haast bij de laatste challenge. Mijn het gaat de keer als ik een marathon roen. Ben ik er klaar voor? Wil ik dit? Zal ik dit echt doen? Ik werd leuk op mezelf. Waarom twijfel ik in je? Om die leven je nou nooit weer hetzelfde wezen zal, zei de stemke in me. Maar mijn leven is toch al kapot. Een beetje meer, of heel veel meer, kan er ik nog wel bij. Ik zorg goed om me heen voordat ik uit mijn schoolplek kom. Ik ga geluk. Er stiert net hier bij de deur. Stel dat ik pakt word zo, dat zou een ramp wezen. Wanneer krijg ik weg aan komens? Mijn skonken vielen terug de zenuwen slap aan, als sleert mijn spaghetti. Mijn maag rottelt bij de gedachte aan eten. Dat maakt het me bleed. Zo'n het bad is, kan ik geen hap meer terug mijn kiel krijgen.
Het wetter rent me in de moelen bij de gedachte aan een dubbele hamburger. Hierna ging ik direct naar de Mac, als ik tenminste net pakt word. Ik rits mijn rechtszak iepen. Mijn moelen is kwarkdroeg en ik neem een paar flinke slokken water uit het flesje dat ik meegenomen heb. Daarna look ik het donkere dekbed oortrekken uit de rechtszak. Ik ga de 2 gaten niet maken van mijn eigen. Om mijn middel look ik het vijs mooie riem. Zo ben ik onverkenbaar. Kom op, doe kist het, zei ik Jimmy zelfs. Als laatste pak ik het mes uit mijn rechtszak. Let mijn tongen over de scherpe rongen gaan. Ja, ik ben er klaar voor. Het is Safir. Marije viel haar een beetje misselijk. Ze had een sterk vaststellingsvermogen en het weer haast als massa zelfs al die gore troep eten en drinken. Ze kon haast net lopen dat ze dit die. Dat ze hier stieën. Nog geen wiekelien hier ze net van doel west om ooit haar gezicht weer boeten te vertonen. Op squallen hier zou ziek melden. Haar ouders wisten van niet, maar Iris let toen ze erachter komen wat er bad wie. Ze wist dat ze haar in zelfs vertellen moest wat er aan de hand wie, maar ze skammen haar te bot. En dat kwam alweer toch hem. Doet Jesse haar en Jelly Lien, wel het eerste jaar van de middelbare squallen, verkering vregen hier is het gelukkigste famkop hier de West. Zie anders koft ze een eegje op hem. Hij wie knap, grappig en populair. Ze wie net de enige die hem leuk vond. En zie het een ere vond dat er haar uitkezen hier. Maar mij de weken voorbijgongen, hier ze zien minder leuke kanten kennenleerd. Hij wie vreselijk jaloers, bezitterig en claimde haar. Maar hij kreeg het er heel tijd benauwder van. Zou wie er niet aan? Elke keer die vragen als ze mij een oren jongen, klasgenoot of een broer van een vriendin een praatje maken. Of was ze alleen nog mijn vriendin wat die? Waar is die jongen? Vies hem leuker als mij? Waarom lakers dan wat hij zei? Waarom was het maar die vriendin dwaan en net maar mij? Wat hij hem dien? Hij is toen me kletst. Waarom had die jongen zijn jerm om die schouder? En zij gong het maar terug. Het maakt er net uit of ze hem verzekeren dat ze alleen nog van hem houdt en van het in oors. Het waard alleen nog maar slimmer. Vlak voor de vakantie hier ze de ruzie aan met Femke. Marije had ervan beschuldigen dat ze jaloers wie. Maar Femke hier vanzelfs hartstikke gelijk. Daar wie ze in de vakantie wel achterkom. Voor het eerst in man voelde ze haarzelfs weer vrij. Haarzelfs. De Marije dit gewoon een potje voetballen. En heel wiezen maar de jongens. Dit kromlei van het geniezen met haar vriendin. Het wie zelfs haar ouders opvallen. Laak is het weer. Hier mem zijn. Dus Marije is waarom, zei haar heid. En dus wie ze direct toen Jesse thuiskomen wie van vakantie naar hem tagongen. Om het uit te meidjen. Ze woorden naar je squallie maar een skinlei beginnen. Hij wie woest vinden. Dums me voor een oren, jongen? Of bist vreemdgongen in de vakantie? Wist wel hoe volle famkes mij leuk vinden? Daarna hier haar smeek om te bluwen. Gold. En doet het toch hier dat ze net oestaag gaan zoeken? Hier driegen om die ene foto op social media te zetten. Ze hier hem net lood. De oorendijs, de eerste squaldij, hier ze binnen de kwartste keer vernom dat er net bluft hier. Haar klasgenoten en orenleerlingen stwaren haar aan. Fluisteren, kiechelen. Femke jaar de foto sjenlitten die rondgong. Hoe hier is ik zo stom wezen kin. Die foto wie nomen op een feestje bij Jesse thuis. Zijn ouders wien voort. Luc wierde, een oudere vriend van Jesse, Mike, en zijn vriendinnen Janna, Lars, Vincent en Shelley. Op een bepaald stuit hij hem vaststelt om het speeltje dwaan, doren of de weer hier te dwaan. Doet zij aan de beurt wie, hier ze dorenkeersen. Jesse is zijn dat ze een selfie maatje mast, maar bleed boppelief en die naar hem appen mast. Ze wie schrokken. Wie dit zijn manier om haar waarom te pakken? Want als ze tuten hoe hij altijd aan haar borsten zitten. Maar dat hier ze leven net. Daar vond ze haar zelfs nog te jong voor. Al liet ze het soms wel ta, als er heel tijd maar onhoudt. Ze hier bezocht het voorstel altijd wel als een grapke. Maar Jesse bleef serieus. Daarna wie ze naar het huis gegaan. In de hoop dat ze het vier te zoen. Maar dat wie net bad. De oren, behalve Luc, hier naar uw dagen. Bist een skietzak. Doorst het net. Wol een grote bek maar als puntje papeeltje komt? Leffert. Je, doordat ze moeilijk, Janna zijn. Alle famkes doch het. Doe gong Shelley steen. Ik doch het wel, zei ze tegen Jesse.
Dat hier Marije over de streep lutsen. No way dat Shelley een foto van haar tieten naar Jesse sturen zou. En dus wie ze naar de badkamer roen om een foto te maken. En oh, wat is er daar nou spiet van. Op nijkleuren haar wangen reed nooit ze er weer een tocht. Glokkig wie dat net te sjen onder die moetse. Als Femke er net wist wie, hier ze nou nog onder de tekkenslijn. Zij wie mij het idee komen om Jesse weer om te pakken. Een briljant plan. Dat Sjen liet zoe, dat Marije net maar haar ombadje liet. Dan zou er hoe Jesse kletst worden, en net meer hoe haar. Femke hier haar ontelbare keren appt maar de vraag of ze langskomen koe, maar Marije hier net reageert. Zie je witte kind dat Femke haar net oorsaltje liet, want de oordijs stie ze op een stoepen. Haar ouders hier naar erin litten en hier stie ze daar, in haar sliepkamer. Wat zag sto eruit, hier ze eruit flapt. Vertel me wat dat ik net weet. Marije hier zelfs in de spiegel sjoen. Vet hier, dikke reerde egen van het goelen, stikken bieten lippen, skrale noos. Geen wonder dat haar ouders in het ik ben ziek verhaal trapen. Ik vind het zo slim voor die, hier Femke zijn. Oh ja? Was net zeggen, ik hier het die toch zijn? Ze draaide haar recht naar Femke ta en kroep de jip onder de tekkens. Marije, toch net zo raar. Of bist je het leedvermaak? Ja, maar waarom dan die vriend nou stuwen als hoe ik er een ta ben? Of woest misschien een fotomeidje? Kind die ik maar roenstuurd worden. Hoest net zo stomt mij te dwaan? Ik ga niet dien. Ik ben hier om die te steunen. Ik zei toch dat ik net woed als het kaamst? Ik wil net in Sjen. Dat is dan jammer. Ik ben hier om die te helpen, zei Femke weer. Dat doch haar beste vriendin namelijk. Marije begon te goelen. Wist mijn beste vriendinnen dan nog? Ik ga zag een mientje niet dien. Ik ben wel wat wend. Ik ga een oudere zuster en een broer, wist nog? Terug haar drin hinnen, was Marije luidje. Sorry, ik ben gewoon sa leelk. Sorry dat ik het op die al reageer. Ze kwam rein en gongtje in de morgen zitten. Femke plofte del op de bureaustoel. Marije pakte een paar tissues uit de dozen en snuitte loert haar noos. Daarna verfrommelen ze de tissues en smiert ze richting de prullenbak. Nijst. Ik voel me zo dom. Normaal lees je dit soort dingen in het nijs en nou ben ik het zelfs. Het waait wel weer roer. Die foto stiet voor altijd online. Als ik letter solliciteer en ze googlen je mijn namen, dan komt die foto tevoorschijn. Hetzelfde als vriendjes of zo, mijn namen google je. Of, ik ga me erin verdiepen. Kinst onjef te dwaan of sok ze wat. Het is verbeen om zulke foto's toch te sturen. Alleenig, dan moest wel bewijzen kunnen dat Jesse die foto online zet had. Hij is de enige naar wat ik die foto stuurd ha. Hij zal vanzelf zeggen dat het net zij is. Wat? Hoe bedoelst? Dat die foto misschien nog wel naar oren vriendjes stuurd hast. De kamer na je erin. Ja, dat klinkt wel als echt wat voor hem. Marije liet haar holle hingje. Ik haat je hem. Ik ken hem wel voor matje. Ik snap net dat ik ooit zo verliefd op hem wist ha. Leefde maakt het blien. En dof. Hast me waskogen. Wanneer komst waarom? Ik ging nooit weer naar die squallen. En wat zou dat zien ouders? Weet ik volle dat ik Jesse net hier die tjen komen wil. Denk dat ze dat goed vinden zullen? Marije helle haar schouders op. Denk steknek dat ze Iris let door die foto jaren zullen? Marije zich haar verschrikt doen. Hij te mij moet ploffen. Ze jouwen mijn huisarrest tot ik 20 ben en ze pakken mijn mobiel aan. Dat was niet het verkeerds, dien. Het is net die schuld. Net? Hallo, ik ga die foto maken. In goed vertrouwen, ja. Voor hem. Net voor Jan en alle man. Gadver, zei Marije en waar nog bleker. Sorry, zei Femke. Het is gewoon zo'n goor idee dat elke keer op squallen of zelfs daarbuiten naar mijn borsten zitten loeren. Net ontinken. Hoe kan ik daar nou net ontinken? Had gewoon geen idee hoe vernederend het is. Ik skam je idee. Hoe het ze alleen naar mij zeggen en hoe mij fluisteren. Hoe het ze mij uitlaken. Ze joeg haar mobiel aan Femke. Lees maar. Femke scrolde door de berichten. Hey sexy, mooie borsten. Lekkere tieten. Jou mij maar grutteren, dit is niks. Doch nog even een paar foto's. Kies lekker filmpje meidje en scoot je maar die tieten? Ik krijg er een Steven van. Gadver, waar binnen dat? Geen idee. Hoe komen ze aan die noemer? Geen idee, zei Marije weer. Eerlijk is eerlijk, er weer nek bemoedigende berichtjes komen.
Wat een rotstreek. Liet hij net op de kop zitten trots aan loser. Kom gauw weer op squallen. We binnen er voor die. Bel je mij als het praten worst. Maar is net naar je oren squallen, zei Femke. Waarom net? Dan winter. Dan maar. Dan maar? List hem je toch net maar wij komen? Straks flikt hij dit ek bij oren, famkes, roept Femke niedig uit. Ik zou net weten wat ik dwaan kan. Hij verzinnet het om straf te worden. Zij is kijk dat ik bewijzen kan maar dat hij het dien had. We pakken hem weer om. We doggen met hem wat hij met die dien had. Hoe dan? Een foto van zijn piemel, meidje? Femke skodde haar rollen. We zetten hem voor het eer van elke nier voor lul. Dus, dat is wat mij een lul, zei Marije droeg. Toen maakten ze beide heel het leidje. En dan nou, de laatste challenge. Waar het beste voor het laatst bewaren leven, joggers. Als Luc verliest, dan maak je mij een foto van Jesse zijn geslagsstiel, klonk de stimverwarmer van Femke. Jesse scoorde de eer een wiet iepen. En hierin ging alles heel hut. Hij die zijn moeilijk iepen en raasde. Do bist het, vieze trut! Hij zeer was net naar haar, maar naar Femke. Hij dacht vanzelfs dat zij Marije wie. In paniek zeeg Marije naar Femke. Hij verriet mij, roept ze uit. Aan zou hij haar namen nemen en dan zou elke niet weten wat ze wie en wat ze dien hier. En waarom? Verbrek de uitsturing, roept Femke. Ze hield zijn hidden. No! Willens bleef Jesse razen. Maar gelukkig waard wat hij zei oer stim terug aan beide stimverwarmers. Binnen we offline? roept Femke. Ja, kalm het loert van hidden terug de romte. Uit haar eeghoeken wij zich Marije hoe Jesse hem verroer boegde. En in besefte ze dat zijn handen los wien en dat hij bezocht de touwen om zijn ankels los te meidjen. Hij is los, roept ze naar Femke. In een paar stappen wie ze bij Jesse en pakte hem bij zijn rechterarm beet. Hij squadde hem los en joeg haar een hudde truw met beide handen, zodat ze achteruit stroffelen. Ze kon maar amper haar liekwicht bewaren. Femke kwam al onderdraven om haar te helpen. Ik red me wel, roept Marije haar ta. Pak hem. We moeten ervoor zorgen dat hij net loskomt. Het slag gaf Femke om zijn linkerarm te pakken, die ze hut handig naar achteren draaide. En uit de buurt te bloemen van zijn rechterarm dat hij driegend maar zwaaide. Marije griep die vast en ze broekte haar hele gewicht om de arm achter zijn recht te krijgen. Jesse spartelde, brong hem in alle keer bochten en sloeg met zijn hele lief heen en weer, als wie er een woeste bolle, betrof de stoel gevaarlijk kantelen. Hij bezocht haar met zijn holle te rijtjen en spuide naar haar. Een klodder vliebe bedaar op haar wang. Die wie ging tiert om het aan te vaaien. Hidde, hier komen, helpen, roept Femke. Heel even stoppen, Marije. Houd die stil, voel ze uit. Nou weet er waar we binnen. Haast wist Jesse zijn hand voor de tweede keer los te krijgen, maar Marije smeert haar weg op hem. Dat weet er toch al, biedt Femke haar ta. Ja, dat weet ik toch al, raasde Jesse. Stelt je stomme wieven, je hem dogen net, schold er. Marije liet hem razen. Ze bezocht het touw weer om zijn pols te krijgen, maar dat voel net daar. Jesse wie sterk. Marije hield beide handen nodig om zijn arm in bedwang te houden. Waar bleef hidden? Ineen vloeide alle kracht uit Jesse wij. Schrokken kwam Marije Orijn. Weer flauw vallen? Dat wist ze net. Hij ziet deer stil. Ze volgen zijn blik. Jesse zeeg net naar haar, maar hij wat achter haar. Marije draaide haar om. Daar is die een figuur. Ze kniepte haar eigen dicht, maar kon net zien waar het wie, omdat hij of zij in het zuster stier. Stadig kwam de figuur dichterbij en stapte door in het volle licht. Hij, of misschien zij, hier een boerka aan, lieke het wel. Marije zich nog eens goed. Nee, hier een boerka. Maar wat dat erop lieke? Ineen zeeg ze dat hij een mes in zijn vooruitstutsen hand houdt. Stop je de uitsturing. De stem, net die van een man, realiseerde Marije haar in een fractie van een seconde, kwam haar vraag bekend voor. Lisette, roept Femke uit. Marije wist neer uit te brengen. Skoor alleen nog maar naar Lisette Shen, die daar nou met een mes in haar hand stier. Lisette, de oudere zus van Femke en Hidde. Wat dacht sto je? Zei Femke. Stop je de uitsturing, zei Lisette weer. Die is al stoppen. Jesse weet waar we binnen. Hij... Wat dacht sto je? Marije hieme de roer. Daarvoor zwaag je dat hij zijn straf net ontrint.
Ze wiesde mij het mes naar Jesse. Bien hem vast. Femke en Marije dien wat Lisette zei. Jesse stribbelde net langer tjin. Lisette ontdie haar van het geval dat ze onhier. Sa, dan is dit echt net langer nodig, zei ze. Dankjewel, zei Femke. Zonder die... Ze zocht naar Wudden. Wat matten we nou? Zei Marije. Het hier doel west om Jesse je na de laatste challenge zitten te litten. Ze zoen Luc belje om terug te gaan waar Jesse wie. Maar nou wist Jesse wat ze wien. Hij zou haar een verrierde. Laat me gaan, zei Jesse. Ik beloof dat ik net in vertellen zal dat je hem allemaal hoela onderbrut Lisette hem. Daar traap je wij dus net in. Waar bleef hidden? Hoe wist u dat wij hier wien? Vregen Femke. Ik jette daar en hidden praten. Maar waarom? Ik snap net waar je dorst. Ik vond je hem laatste challenge nogal slop. Een fotomaatje van zijn piemel. Lekker belangrijk. Kerels binnen grutsk op haar piemels. Ze sturen zelfs dickpics naar vreemden. Zo kwam je haar er net voor. Die kost wij voor ons barsten of geslachtsdielen. Als wij mijn foto's daarvan op het internet rondgenen, dan binnen wij voor de rest van ons leven brandmerken. Kerels net. En dat is zo oneerlijk. Ze kwamen een stapje dichterbij en stienootje nieuwe Jesse. Ze boeg haar voor roer en bracht het mes vlak bij zijn gezicht. Thomas slimmer straft worden. Volle slimmer. In paniek zegt Marije naar Femke. Wat bedoelde Lisette? Wat wie ze van plan? Wat moesten ze dwaan? Lisette, begon Marije. Haar stem trillen. Ik snap het net hielendal. Jesse had die neer het oordien. Lisette kwam Moerijn. Ze zegt Marije aan. Ik weet waarom ze dit dorst. Mij is hetzelfde ook om. Shit, dat wist ik net, zei Marije. Femke had nooit wat verteld. Femke wist het net. Hidde ik net trouwens. Ze wie nog te jong om te begrijpen wat er aan de hand wie. Ze zitten op de basiskwallen toen het badden. Daarom binnen we doe ik verhuizen, om opnieuw te beginnen. Op een plak dat net in mijn koer. Wat is er precies bad? Wat? Ik wie krek zo oud als dat toen hoop is. Hij ziet een paar klassen heger als ik. En ik wie hier en dan vereren dat hij mij een brege klasse keers. Letter begreep ik pas dat hij mij zin piekjes liek als mij keers. Piekjes, ja. Liedskes, niet van neer witte. Ik gong maar helemaal bed en ik wist net dat er dat filmen. Net volle letter maak hij het uit en zette het filmpje online. En hij ging op zoek naar zijn volgende slachtoffer. Ik houd van hem. Ik vertrouwde hem. Het wie nooit in me opkomen dat er sans smarge streek uit helje kunnen zoeken. Dus ik weet hoe die vielst. Beskammen. Vies. Dom. Onnozel. Maar ik boos op die zelfs. Ik vertrouwde het hier meer. Ze is het toch dat je in minnetijden erachter komen waar je echte vrienden binnen? Nou, skampere Lisette. 0. En hij zei het in elke nien dat ik wist dat ik filmen waard. Het wie dus mijn wut, tjen dat van hem. Tjen de politie zei je dat hij net wist hoe die video online komen wie. Dat zijn telefoon misschien hackt wie. Ik hieg een poort om op te steen. En ondertussen wie mijn leven kapot. Net in woon nog vriendinnen met mij wezen. In een klasse waar ik deerswijd. Bij volleybal, bij... Ik zie het thuis, wilst elke niet lol maken. Teruggong mij het leven. Wilst mijn leven ruïneren weer. Hij wie de dierde. En ik kom mijn vriend, mijn leven dagzissen. Wilst hij fleurig via de libjekoer. Krijg dus weer neer het bad. Het is net eerlijk. Daar kan ik toch niet ontwaan, wegen Jesse te sissen. Toe bist in van harren. De safvolste die er maar bij komt. Het wordt tijd dat je hem straft worden. Als ze sjoggen wat er met die bad, zal de volgende jongen hem wel even achter het eer klauwen, wat er het in een holle hellet om een foto van zijn ex-vriendintje online te zetten. Ontheister zich Femke haar zus aan. Wat bist er van doel? Ik ben voor de rest van mijn leven brandmerken. Het is alleen nog maar eerlijk als het ook brandmerken wist. Elke keer als die in de spiegel sjocht, zult het brandmerk zien. Elke keer als hij een die onsjocht, zal hij of zij het brandmerk zien. En weten wat voor zwien als het bist, zei ze tegen Jesse. Lisette, dit kist net meidje, raapt Marije uit. Waarom net? Wie is er soms van doel mij het zin te houden? Kom op, zit het maar eerlijk. Vies net dat hij dit verzinnet? Lisette bracht het puntje van het mes gevaarlijk dicht bij Jesse zijn gezicht. Heel even rekken de punt zijn hoed. En der waal en drip bloed op. Marije schrok.
Vertwiefelen zeer ze naar Femke. Femke, die altijd wist wat ze dwaan moest, maar die stier verstinnen. Het spiet me zuske, dat het zij jaren moest. Doch dit nou net. De moed ze plakte hinderlijk om Marije haar gezicht. Haar noos kriebelde hield dit van het stof en ze viel haar benauwd. Om te moed ze haar moelen en noos beduts. En de overal liep wel een sauna. Er wie geen reden meer om het ding aan te houden. En daarom wrakselen ze haar uit overal, die als een bultje on haar voeten lissen bleef. Het wie krekt als vertjinwürdige die overal haar lilkens. Eerst wie grut en zwart en beklaaide haar hier en dal. Nou wie krompen en slop. En leidde ze er net langer onder. Ze schopte er overal voort. Net eens zou haar ooit nog dwingen om wat te dwaan wat ze net woer. Ze zou nooit weer haar eigen grenzen oergaan om een oor te pleasen. Het hier een pijnlijke en hudde les west. Een les die ze leven op een orenmanier leert hier. Maar het verliezen kon ze nou een keer net meer verrooien. Er wie alleen nog de takkomst. Ien die ze met de holle omheen in de meer te gaan woer. Ze hier neerdien dat ze haar voor te skammen. Ze woer net liek als Lisette verhuisje matte. Of naar een oren squallen. Die enige fout die ze maken hier, wie dat ze bang west hier. Bang om lefvoen te worden. Bang dat Jesse het uitmeidje zoe als ze net die wat hij van haar vregen. En van die fout koe ze leren. Hidde, ik wil dat dit livestreamst. De hele vrouw met dit chen, roep Lisette. Er kwam geen antwoord. Hidde, jij mij? Ik jij die, klonk zijn stem van dichtbij. Hij kwam achter het gedienwei. Doch dit nou net, Lisette. Dan bedaar is in een gevangenis. Wij alle jaar. Jim net, ik al innig. En dat is het meer würdig. Alsjeblieft, als dit dorst, dan wint die klootzak. Snapt dat dan net? Mijn libben is dorst onder de kloten. Nee, dat is net weer. Doop is hier een nij libben begon. Do was het vreun. Hel is goeie cijfers. Als dit dorst, dan stiest weer op 0. Slimmer nog, dan komt het misschien nooit meer goed met hij, pleitte Hidde. Hidde had gelijk. Dan komt dus een wit ik wat voor leur te lanen. Leur die dielen, liegen en bedonder je. Zij bist er net, zei Femke. Kim je niet schelen. Lisette bracht het mes weer naar Jesse zijn gezicht. Haar hand trillen. Jesse zijn eigen skeerten heen en weer. Als het net voor die cels dorst, doch het dan voor u's. Ik wil mijn zus net kwiet. Wij willen uw zus net kwiet, zei Femke smeekend. Hidde die een stap van Sieden en stie in tussen Lisette en Jesse in. Als het hem wat onwan was, zult mij eerst voorbij matten. Stom verbaasd zich Jesse hoe het Hidde vast zijn gezichtsveld scode. Hidde die hem beschermt zijn zus. Waarom die hij dat van Jesse? Of zeg het verkeerd? En beschermen Hidde zijn zus krijgt in haarzelfs. Geen aan de kant, Hidde, ik meen het, zei Lisette. Het is net ondij om hem te straffen, zei Hidde. Ze is nou niet in de moraalridder uit hing je? Do hast zelfs om dit plan meewerken. Hoe neemt dat dan? Zij is zelfs al dat de politie neer ons zoks dwaan kan. Dan matten wij dus het rocht in eigen hand nemen. En dat hebben wij dien. Maar nou is het genoeg. Jesse is net dien ex, zei Hidde. Het wie Jesse wil slaggen om zijn handwet te bevrijden. Marije en Femke hien de touwen net heel goed versknopen. Hij hier van doel wist Lisette voet te trouwen, maar nou kon dat net meer, om het Hidde farm stier. Dan zou er Hidde rocht in het mes trouwen, en dat woedde net. In ien klonk er een heiselijke baal. De tagongsdoor klapte in zijn gehiel op het groen, en uit het got dat ontstien weer sprong de ene naar de oren gedaante. Het wie krekkers waren ze uitspuit door een rochthoekige moelen. Ze draafden naar haar ta, razend van alles en nog wat. Jesse verstier er heel neert van, en ze omsingelden haar. Het wie een politiemeesken. Jesse telde er op zijn minst 10. En ze holden grote geweren op haar rugte. Ze strielen een en al 3 ging uit. Dit soort dingen zegt Jesse gewoon wij alleen nog op televisie, in films, series of op het journaal. Maar van dichtbij wie het behoorlijk indrukwekkend. En griezelig. De agressie sloeg als damp van haar na. Hand omheeg, geen beweging, liet dat mes vallen. Jesse wie bang. Tinkdieren zien dat ze shit te zoen en hem bij ongeluk rekken. Dat badde wel vaker, dat de griezeler deed rekken. En tegelijk stelde het hem gerust. Ze kwam om hem te redden. Ze stutsen alle de handen omheeg. Jesse ik. Lisette liet het mes vallen. Het kletterde op een vlier.
en een van de polities scoorde het fot met haar voet. Marije, Femke, Lisette en Hidde waren het handig in de boeienslijn en mijnam. De politie die het mes futskot hier knibbelen bij hem del. Alles goed? Vregen ze. Hij knikte. Hij vertrouwde zijn stem net. Ik meid je de touwen om die ankels los, oké? Jesse knikte weer. Vlug snijden ze de touwen terug. Jesse woest steen gaan, maar hij hield geen kracht meer in zijn voeten terug het lange zitten. En hij verleer zijn liekwicht. De politie vong hem op. Kalm aan. Hast de schrik nog in de skonken. Ga maar even zitten. Jesse scoorde zijn holle. Hij hier al volle tiert op die stoel terugbracht en weigerde om daar ik nog maar een tel langer op zitten te matten. Het slag het wel. Hij ruchtte zijn reg en met hulp van de agent ronde naar boeten. Dat er nog krek zeg hoe de oren in een politiebuske afvierd waren. Een jelly letter. Binnen er nog vragen? Zei Marije. Ze zeerde de klas roen. De ene naar de oren keert omheen. Een jaloeren lang hier ze met hulp van Femke, Hidde, Jesse en Lisette deze klasse vertelt over de gevaren van sexting. 2 keer in de week gingen ze naar middelbare schoolklassen ta om te vertellen hoe haar ervaringen. Het wie begon als taakstraf. Na haar arrestatie wien ze naar het politiebureau bracht. En daar wien ze, elk apart, verjaard. Een behoorlijk akelige ondervinding. De politiemeesken hien bepaald net vriendelijk west en Marije wie flink ompakt. Ze kregen te jaren dat het strafbaar wie wat ze dien hien. En ze koe daar de jeugdgevangenis voor in draaien. Doet ze letten met Femke praten, hier ze begrepen dat het haar net volle betten vergongen wie. Van Femke hier ze ek jaart hoe de politie haar een voen hier. Een politieman hier bij het waromsjen van de beelden het fabriek weer kent. Blijkbaar hier de camera een keer te volle uitzoomt en hier er een stukje morren bij graffiti zichtbaar west. Die politieman koert waarom van de keer dat hij er wist hier om een paar zwalkers die daar slipten op te helpen. Maar hij hier nog nooit zo blied was dan mijn ouders te zien, die het, ik wel begrijpelijk, heel leuk wien. Op haar, maar ik op Jesse. Toch stiepen ze haar. En dat die haar goed. Jesse hier geen onjef te dien. En dat wie te danken om het feit dat alle ouders bij elkaar zitten gong wien, om te praten. Zien er alle keer belang bij dat haar een band net de gevangenis indraaiden. Marije hier verromme west, maar dat worden net lang. Om te in de gaten kregen dat de politie ex zonder onjefte van Jesse dat vervolging oerging koer. Safia wie het net kom. Wat doen we iedereen? Marije hier geen idee waar, maar het plan voor een taakstraf kom. En geen taakstraf waarbij het zijn plantsoen jutje moesten. Maar in waarbij het alle partijen baat hien. Dat ze wat van leerden. Namelijk, voorlichting jaan over de gevaren van sexting aan leerlingen van het middelbaar onderwijs. Marije hier net bepaald stien te springen. Moest ze echt om nog meer mensen vertellen wat haar ook kom wie? Tagelijk maar Jesse ek nog. Maar het wie beter als het alternatief. De bak indraaien. Zien ek alle keer help kregen van de psycholoog. Die hier Marije vaststelt om ek een sessie te gerren maar Jesse te dwaan. Zie je het stimt. In dat gesprek Jesse zien excuus onbeen voor wat er dien hier. Ik al wien ze geen vreun in die zin dat ze elkaar opzochten. Ze groeten ook al wel gewoon op squallen en maken soms kwart een praatje. Willens zien ze alle 5 lol in het jaar van voorlichting. Het joeg haar en de oren voldwaning. Als er maar 1 jongen of famke mij holpen wie, dan hield dit alle jaar würdig west. Heel dit werk kregen Marije leve reacties, werd het stadig de skam te verdwoen. Dat hielde ek voor Lisette, wist ze. Voordat het bad wie, hield Lisette gewoon de oudere zus van Femke west. Maar nou wie Lisette echt een vriendinne worden. Ze praten een soort met elkaar, over wat haar en ook komen wie, en ze pepten elkaar op als dat nodig wie. Lisette wie nog altijd in therapie. Voor Jesse wie het misschien nog wel het dreigst, omdat hij vaak de schuld kreeg. Maar ergens wie hij ook een slachtoffer, hier ze van een psycholoog leert. Een slachtoffer van groepsdruk. Ze hopen dat hij, kijk als zij, leert hier om zijn eigen waai te gaan. Nadat ze alle vragen beantwoorden hier, helle Marije nog een grote glazen pot uit haar tas en zette die op tafel. We gaan een kletspot maken. In deze pot zitten kaartjes met vragen, stellingen en dilemma's over onderwerpen als sexting, groepsdruk, je eigen karmaatje en geen samen terug. Waaruit Jim Malkoor in gesprek gaan kennen. Uw cadeautje aan Jim. Nou, ik weet net hoe het met Jim zit,
zei de docent zijn leerlingen, wanneer hij hem beruchtte tot de 4 van de klasse, maar ik ben jip onder de indruk van je verhaal. Prachtig om te zien hoe je een negatieve ervaring weet naar om te boegen naar wat positiefs. Je hem hier nek hing je blijven kennen in lilkens of gevoelens van wraak, maar je hem kiezen ervoor om je lippen net vergalje te litten ter wat er bad is. En probeer je dat juist weer op een rit te krijgen. Daar verdien je hem een heel groot applaus voor. Alle band klapten en roepen. Ze gingen zelfs steen. Marije was er verlegen van. Jesse zeeg haar aan en glimke. Ze glimke weerom.